Spanning van de morgen op de kopjes van de band. Nog even en de koning komt. In een lange riege zitten de leerlingen van de Arke al vast onder het Maasbrochtje, werd de koning aansen bij ons carousel. Rond 9 uur is het dan zover. Daar is koning Willem-Alexander. Commissaris van de koning Arno Brok en burgemeester Fred Veenstra wacht je hem op. De directeur van de squallen is blij met zijn komst. Oh, dit is super. Dit is zo mooi. Dit wens ik iedereen daar. Ja, werkelijk. Bij een high five begroet hij de band. Er is een speciaal plakje voor hem reserveren om een hapje mei te eten. Leerlingen Nienke en Nicky zitten er echt bij. Het is zo geweldig. En ik zeg de koning ik. En die zei goedemorgen tegen mij. En dat is helemaal geweldig. Had er ook een stukje Frieske zoekerballen hoor? Nou, ik denk net dat dat bij het ontbijt weer. Ik heb het mist. Hien we wel bij het dwammatten. Ja. Ja, het is misschien net seizoen, hè? Nee, dat we net. Nee. Ik denk om die reden ik net dat we dat bij het ontbijt hingen. Maar dat gunnen we hem eigenlijk wel, want het is wel heel lekker. Presentatoren Britt Dekker en Ron Boshart eten mij. Nou, we hebben hier met de kids ontbeten wel een bruine boterham en water en met hagelslag trouwens ook heerlijk en een beetje pindakaas. Ik een broodje kaas en een appel. Ja. En toen moest ik die appel weggooien, want toen kwam de koning al. Maar ik heb wel iets gegeten, want dat is wel belangrijk ontbijten. Heel belangrijk om goed te ontbijten, hoor je dit allemaal? Om goed te ontbijten voordat je naar school gaat. Ja. Boeten staan bij en ouders klaar voor het wichtigste moment van de dag. Het startschot van de koningsspelen. 4, 3, 2, 1, ja! Zeg maar! Goed zo! En daar jet vanzelfs het doenske de passapas bij. Bij de doensterij wienen er verskate sportactiviteiten op het plein. En de koning zegt mij ze mij. We moeten allemaal over dingen onderdoor kruipen. Eigenlijk alles met koningsspelen te maken heeft. Door dingen heen klimmen en de koning komt, dat is heel bijzonder. Initiatiefnemer van de koningsspelen, Richard Krajicek, begeleidde de koning van het een naar het orenspulsje en praatte met hem. Wat heeft hij allemaal tegen u gezegd? Nou ja, gewoon dat hij het fantastisch weer vindt. En inderdaad, ja, hij realiseert er ook voor de 7e keer dat hij het zo mooi vindt. Dat het blijft leven zo. En voor de rest heeft gaat hij natuurlijk praten met de kinderen waar ze mee bezig zijn. En ja, ik denk voor iemand die zo'n liefhebbers van sport zoals de koning, is het leuk om te zien dat ze op zo'n jonge leeftijd al zo graag bezig zijn met sporten. Rond 11:30 ging de koning weer naar huis. De band en squallenleerling joggen tevreden waarom op een dij van sport en willen.